Wij stellen jou voor Marit Bouwmeester. Schielster werd het nou samen in Voorburg en is tweevoudig wereldkampioen in de laser radiaalklasse. Ze pakte zilver bij de Spelen in 2012. Wordt nou coach door Jaap Zielhuis en haar broer Roelof Bouwmeester. Kandidaat van een medaille op de Spelen. Sterker nog, van Marit telt in Rio maar één ding. Ja, zo is het wel stellen. Toevallig dat we hier en dat het wel een beetje on-Nederlands is. Maar ja, eigenlijk is er maar één plek die telt. En het is eigenlijk wel raar dat zilver en brons altijd uitgereikt wordt. In mijn eigen dan tenminste. Er is echt maar één plek dat telt en die eigenlijk de eerste plek weer waardering bij heeft. De concurrentie is grut en het waak in Rio een grote rol spelen. Maar het had een soort krachttraining dien, is tactisch sterker worden en een allround zielste worden. Rio geeft alles, ja, elk aspect van A tot Z is de chances. Maar daar is de grote zeegolf, van huddewind, zachte wind, vlakwetten, heel veel stroming, heel veel omgevingsfactoren. Haast zo'n verschillende racebanen en elke racebaan had zijn eigen eigenaardigheden, zeg maar. Dus ja, het is super divers. Wat hoop je dan dat het van wie wordt? Ja, het maakt me eigenlijk niet uit. Dat is wel heel lekker van nou, wat wij krijgen. Ik ken alles goed, denk ik. En ik ken de omgeving heel goed. Dus wat wij krijgen, ik zit gewoon de street in en ik had er gewoon heel veel zin in. Marit begint 8 augustus. 15 augustus is de medal race. Wil je meer weten van Marit Bouwmeester? Het hier op Boulevard of Nieuwsuur. Shorttrack of lange baanrijden? Voetbal of korfbal? Voetbal of korfbal? Oeh, dit is een lastige. Ja, dat dacht ik al. Oeh. En weten wat ze kiest uit deze dilemma's? Sjog op omroepfriesland.nl.